Bakit naar SK in het blok. En Trinidad die komt weer erin. Flow. Bakit naar Thomas met een tipbal wordt afgestraft. En Thomas mag weer aanvallen. Goede verdediging van Donald. Estelle uiteraard. Weer een goede verdediging van Livingston. En Vernon scoort heel. Zie je dat? Een hele goede zetter. Totoy. Goede paas van Watson. Bal gaat naar Vernon. Zij gaat op. En bal gaat uiteraard naar Estelle. Komt niet goed genoeg. En een tweede bal van Livingston. Dat scoort. En we staan nu 13 in het voordeel van Jamaica. Goeie paas en Estelle wordt weer opgezocht met een tipbal. Maar de verdediging die staat klaar. Bal gaat weer naar Estelle, een beetje te veel op het net. En Vernon weer met een blok. Heel goed blok van die Vernon. 3 set points, 3 match points. Trinidad 11, Jamaica 14. Cruikshank. Met een ace. En dit is waarover ik het had. Ik wil dit niet. Cruikshank. Paas een beetje op het net. Bal gaat naar achter. Vernon via het blok. Wordt verdedigd. Estelle. En de bal gaat uit. En zij zijn. Einde van de wedstrijd. Jamaica is kampioen door een aanvalsgoal van Estelle. Antoine, wat vond je ervan? Ik zei het, ploegen waren opgewacht tegen elkaar. En Jamaica die aan het langste eind getrokken heeft. En ze zijn nu kampioen. Ze hebben Trinidad ontroond en heel wat spelers hebben die een tijdje weer meelopen. Qua ervaring, qua wedstrijdritme. Dan verwacht je wel dat ze die wedstrijd naar hen toe trekken. Maar aan de kant van Jamaica heb je qua ervaring niet echt een heleboel die meelopen. Maar dat ze die wedstrijd naar zich toe getrokken hebben, is heel verrassend.